Mr. Prep to Food Hero. En we zijn vandaag bij iets leuks. Wij gaan een burp contest doen. We gaan kijken wie het hardst een boer kan laten. En we gaan het professioneel aanpakken. We hebben een geluidsmeter, die zie je in beeld, rechts onderin. En dit zijn de deelnemers. We hebben de buurman. Vertel, wat is je tactiek? Wat wil je drinken? Huh? Wat wil je drinken? Sprite. Oké. Maar je hebt ervaring met boeren laten? We praten niet veel? We praten niet veel. Robbie, vertel. Doe maar gewoon aan. Die zeggen niks. Lella. Ik heb hier geen woorden voor. Ik doe ook mee, ik zet de camera klaar. Hoe heet het? De decibelmeter staat ook aan. En we hebben een stoeltje in het midden. Iedereen die een boer moet laten, die gaat in het stoeltje. En het is de bedoeling dat we een beetje ons de beurt gaan, ja? Wat is er? Oké. Ik ga de camera klaarzetten. Oké, iedereen lekker drinken. Hey. Ja, Jij moet ook, hè? Oké, jongens, wie een boer moet laten. Wie een boer moet laten, kom even allemaal hier staan dan. Maar we moeten stil zijn als hij een boer laat. Ja, je moet stil gaan. Dat mag niet zitten, vriend. Maar zitten is Je moet zitten. Je mag niet dichtbij, hè? Ga maar staan. Niks. Oké. Hij is ook top. Hey, kom. Hallo. Ik ben nou eens. Hey, boys, rustig. Als iemand een boer moet laten. Als iemand een boer moet laten. Wat er uit? Ja, hey jongens, ik ben niet ervaren. Ik heb tafel. Deze is niet goed, man. Hey, ga Mag. Robbie, jij kan niet eens drinken, ouwe. Ik kan niet eens drinken. Hij is poep. Je moet niet lachen, man. Ja, bro. Even kijken, ja, ik zit 1 minuut. Maakt niet uit, jongen. Maakt niet uit. Bro, mijn boer is verpest, ouwe. Ah. Hij dit was hard, hè? Hey, jongens, onze beurt hier. Hé, goed, kom, jalla. Ik kan niet eens normaal een boer laten. Je bent mijn broer verpesten. Ik ben niet eens. Echt dieren, man. Ik kan niet eens een boer laten. Bro, ik ook niet. Bro, jij had scheetjes. Ja, hey, kom maar nog één inhouden. Jalla. Oh, joh. Je kan gaan. Hij zegt dat, je kan gaan. Yes. Je moet wel kijken, Bobby. Ik ga het zingen, houden. Ik kan gewoon drinken pakken, bro. Hij heeft nog geen 1 keer gedaan, hè? Ik ga helemaal stuk, bro. Ik kan niet normaal. Bro, man. Ik moet echt lachen van jullie. Hij moet in zijn broek. Dat doet jij niet. Dat doet jij. Oh, joh. Je bent verpesten naar boeren. Bro, ik ga helemaal stuk hier, hoor. Ik kan niet normaal een boer laten. Nee, dit was niks. Nee, niks. Ja, maar ga. Als ik met lachen aan die boer ben. Oh ja. Bro, ik ga helemaal nog hier, hoor. Maar ga dan. Shit, ik heb gewoon tranen. Bro, ja. Hoe was het? Volgens mij 96. Pikt hij een beetje? Ja? Dit is een straaljager. Bro, ik kan niet normaal hier een boer laten houden. Ik Ga dan. het je. Ja, bro, je laat me lachen, man. Robbie heeft bonen gegeten. Laat mij even. Kom. Je moet wel goed, hè? Mystery guest. Hoi, joh. Hey. Spetterpoep. Hey, wat doe je, man?
Bro, pak de doek vandaar. Die doekjes zijn toch al vies. Hey. Gadverdamme, dat ik niks op. Ja, man. Fatty, je moet ook meteen dweilen. Oh, met de poep. Je kan niet een boer laten en daarna kijken. Bro, ik heb niet eens één boer gelaten, man. Ik kan niet houden. Je laat me lachen, man. Hij heeft alleen maar bollenpellen. Kom, serieus, houden. Wacht op, jij moet echt niks zeggen. Bro, mijn maat zit vol Met lucht, hè? Ja, maar het moet eruit. Maar 2 opties. Hey, ik ben meer voor jou gewend. Wat is dat ook? 96. Net die andere. Moet jij niet? Oh joh. 99 allemaal. Maar, hoe moet hij? Hoe kan dat? 99? Je moet geen koffen, je moet van die hoge piep. Ja, maar hoe fix je dat dan? Je kan het begin uit. Het is wel moeilijk met deze druk, toch? Ja, Kom met wauw. die shit erbij. Normaal kan je gewoon lekker boeren, maar met hem is het moeilijk, broer. Ja, ik ga helemaal stuk om jullie, man. Broer, doe eens even niks. Ga dan! Nee. Ook niks. Nee? Nee. Ja, man. Er komt niks Hou hem voor zo, ronde 1 klaar. Dit is gewoon ronde 1. Nee. Kom, spet Bro, laat hem lekker naar spelen. Hij houdt niet eens krachtig. Bro, maar ik heb niet gedronken. Je mag deze. Wacht even, man. Ik weet zeker dat de camera er uitgaat. Dan zo. Bro, boer jij ook even dan? Boer even doen. Deze man, laat hem boer. Deze man. Je moet niet kijken toch? Nieuwsgierig, bro. Nieuwsgierig, jongen. Hoi, joh. Die was hard, 6 minuten. Hij is fucking nieuwsgierig, ouwe. Voor mij. Die camera is hard. Hoe hard? 99. Deze man heeft alles van hem. Hij had iedereen lachen, deed het Ja, bro. Hij had een stuk aan, man. Broer, ik heb niks gedaan. Deze man begint alles op te zoeken. Ik moet gewoon geen boeren laten. Ik kan geen boeren laten. uiteindelijk ben je maar naar de zaak. Bro, ik weet niet hoor, maar volgens mij heeft hij niet gedaan. Dit had dat niet gedaan. Nee, hij heeft maandag nog niet gekeken. Ja, ga je bijna opgeven. Wat dacht je dan? Hoeveel was het? Die weet ik, dat heb ik niet gezien. Toen mijn buik zijn opgezonden. Bro, dat is voor mij ook. Ik denk ik even moet wachten, man. Tering, man. Je moet je daarin doen, wat doe Ik heb je? geen tijd om daarheen te lopen. Bro, ik heb buik. Lach even. Ja, Door het lachen gaat alles weg. En hij zegt, shit. Kom, Joey, laat het een boer dat Ja, Joey. Joey. Joey, kom eens even boeren dan. Bro, je hoeft jezelf niet te schamen, kom. Het zijn allemaal dieren bij elkaar. Ik ga wat meer drinken, man. Ik ben... Je mag deze. Nee man. Hij gaat niet over dat hij 96 wordt. Nee? Hoe kan dat, bro? Hoe kun jij dan de hardste hebben? Dat kan niet. Hij heeft niet handen, broer. Hij weet niet wat hij zelf heeft. Hoe wordt hij nou? Hij kijkt de hele tijd. Ja, maar hij doet niks. Leeft de hele tijd. Hoe kun je trouwens zelf niet doen hoor? Kan niet. Het duurt een paar seconden. Paar seconden. 1 seconde. Wat weet jij dan? Weet ik niet. Zo. 92. 92. Oké, wacht. Bro, kom hier staan. Kom hier staan. Zo Kom met hier je. staan. Hij is uit. Is hij uit? Ah. Hij is uit. Hé maar, wat? Schreeuw eens zeker dat het boven die 96 komt? Ja, wel man. Hij moet wel boven de 96. Ja, toch? Ja, 96 is hard hè? Ja?
niks te drinken. Joey man, kom! Mystery guest! Nee man, ook niet. Ook 96. Dat is minder zelfs, 90. 70, ja. Kom als jij 92 met dat... Volgens mij... Dat is het hoogste. 96 volgens mij. 96. Nee, je moet spijken. Nee, je moet helemaal niks, bro. Oh no, jij het beste kan voeren. Hoeveel staat je? We zijn al best wel een tijdje bezig. 10 minuten, bijna. Shit. Oké, Joey. Hij laat hem niet lachen. In één keer, in één keer. Ja, het beste is wel in één keer. Maar je moet echt dicht bij de microfoon zitten. Nee, van deze, van deze. Dat is voor 93, 93. Wie neemt hoor? Het is goed dit buiten hoor. Maar als ik het zo zie... Bro, waarom sta je daar? Bro, daar loopt gaat hij weg. Kom weer terug, komt hij weer. Blijf hier staan dan. Wat was dat? Bro, er komt gelijk wat aan. Oh, doe even, ja. Where's the way? What's that, bro? Wat was dat? Het is al wel lucht, joh. Ik ga die microfoon terugbrengen. Bro, krokodil. Deze man denkt ook aan wat zijn ze hier aan het doen. Hey bro, moet je toevallig een boer laten, of niet? Nee, we moeten slapen. Oh, oké. Moet wij niet moeten slapen? 82, 82. Bijna. Wie had het hoogst? 96 staat hoogst. Wie? Ik. Of hij. Ja, Wie van ons? ja. Ik. Ik heb Ik dus weet het voor mij niet. Ga naar 100. 100. Hoe dan? En hij was eerst. Ja, maar Hij was eerst hard. Nee. 102. 100, Hij nee. is groot erbij. 100. Ja, hij is zo. Nee, vriend, dat scheelt niet. Ja, dan zou je dat toch horen. Dan zou je dat toch horen, vriend. Wacht. Hij is weg. Ja. Hij gaat niet weg. Ik zweer je, hij gaat niet weg. Als ik hierheen kom, Hij is verlegen. Hij is verlegen. Hij is verlegen. Dat ding moet echt wat hoger. 2 minuten man. Ja? Dan kan je... dan moet je... Zo, en dan gaat Je hij. moet... Oké, ja, kan. Nee. Oh, maar dat heb ik niet gefilmd. We weten niet eens hoeveel je hebt gehad, jongen. Misschien was dat wel hoog. Microfoon. Microfoon. Ik ga hem een stuk houden. Oh. Bro, Ik ga misschien even zitten. Misschien helpt dat. Ga dan. Nee, deze man houden. Ik zou echt de moeilijke houden, broer. Broer, het ding is echt laag, het is verrot. Voor de volgende keer gewoon... Huh? Hij maakt zelf screenshot. Hij maakt zelf screenshot. Hij maakt een screenshot. Ja. Ik zweer het je. Hoeveel stond ik? Dat is het. Hij was... Hij heeft een screenshot gemaakt. Hij doet mee voor stek en bonen, broer. Hij Maar weet je wat de foto is? We weten nu niet eens wie er heeft gewonnen. Hoezo? En even later, als ik het beeld heb teruggekeken. Hé, brother. 100 bro. 100 man, hoe doe je dat? Oh ja, bro. Wij boeren harder, wij boeren harder. Ja. Hij speelt vast. Ik speel niet vast. Hoe mag het speelt Ik vast? speel echt niet vast. Kijk, als hij begint te praten wordt hij al 100. Gaat die boer dan gaat hij erachteraan. Wat wil je nou, vriend? Ik ga zo meteen alles 1 op 1 afspelen. Oh, no, ik. Die was goed, hè? Eerlijk. Die was echt goed. Hallo. Die was echt goed. Wat? Opluchting. Tering, man. Ik heb Ik kan tranen. niet zo, broer. Bro, mensen beseffen niet. Deze man heeft een winkel in Amsterdam. Deze man heeft een zaak hiernaast. We zijn gewoon volwassen mensen. Oh. Tering al. Een beetje lucht. Bro, Ja, wat kan niet, broer? Ik kan de rest niet. je bent verlegen.
Ik moet en je weet dat ik Bro, 1 voor 1, 1 voor 1. Ja, oké, ga maar. Ik ben bang dat hij weggaat, je weet toch, ik kom snel water. Schiet op, man. Hij zingt goed. Hè? Hij zingt goed. Jij zingt goed. Ik breng het op niet voor jou. Kom buiten. Hij komt niet meer, hij is weg. Dat was splijten. Niks. Mag ik eten? Bro, die eten beschimmeld door die boeren. Nee, 97 maar. Bro, hoe doet hij 100? Ja, maar ja, bro, ik speel echt niet vast. Die handen zijn lang. Hij doet nog Hé, zo. rustig aan, bro, eet smakelijk. Laat mij even bedanken, dat kun jij die van mij Kom kijken. dan! Zijn zijn lang. Hij ging naar 94 met zo weinig geluid. Hé, maar die cam zit er niet, man. 97. Mashallah, mashallah. Ik goeie later met krabben. Dat was hem, maar hij kwam niet. Oh, joh, dinosaurus. Kom eens even dan. Ja. Oh. Eerlijk, dat klinkt harder dan die van hem. Nee man. Maar hij zingt, hij voelt echt vast. Hey boys, Bro, hij voelt vast. Hij kan niet vast. Mijn broer is niet eens hard. Jouw broer is Bro, hij heeft gelijk, man. vriend, ik hoor die vals houden. Hoe kom je Hij daar? laat een boer en hij schreeuwt er nog even zo. Nee, vriend. Hier, en nu Ja, nu net doen, nu net doen. Ik ga hem stuk. Mijne zijn te kort. Ja, maar ja, daar kan ik niks aan doen. Deze man zweet helemaal. Ja broer, ik ook. Ik smaak met hem. Inspanning. Murk hier, man. Bro, even serieus. We moeten voor jou echt die microfoon gaan verplaatsen, man. Zo, die was echt hard. Hé, vriend, ik was harder dan jullie allemaal, staat op 99. Hoe kan dat? Maar hij moet lang zijn. Dit ding werkt erop dat hij moet lang zijn. Dus je moet je tactiek veranderen. Poepie daar. Wie was het? Hij is uit! Dat was het hardste, vriend. Hij is uitgegaan. We sluiten het af, we sluiten het Ja, af. is goed. Ja, ik Wacht even, wacht even. Ik ben helemaal kapot van het lachen. Ik ben aan het zweten. Hey bro. Die screenshot? Bro. Wat is dat? Van de tafel. Nee, Anders zweten zo erg. dat kan niet. Dat kan niet. Dat kan niet. Wacht, hij Pak die screenshot. heeft een screenshot gemaakt. Gewoon uit zichzelf, hè? Hé, maar wacht even. Jongens, we moeten het even afsluiten. Vertel. Wie heeft het hardst geboerd Mag volgens ik wat zeggen? Ik zeg eerlijk. We wisten niet echt hoe dat ding werkt, hè? Ja. Je moet dus lang boeren. En we hebben niet echt goed gekeken. Wij moesten het hard boeren en niet lang. Jij zegt niet hard Je zei hard boeren. Bro, je hebt ook gelijk. Je moet ook hard boeren. Maar dat ding, op lang, als je langer boert, gaat hij een pakje. Ja, hij is Oké, Ja, oké, geen oké. onderling. Hij heeft die handleiding gelezen van deze. Luister, volgende keer gaan we het opnieuw doen, Nee, ja? volgende keer. Volgende keer gaan we het opnieuw doen? Volgende keer. Ja? Ja, is goed. Oké. Doe eens even jouw ding. Ik ga deze retour sturen. Ik wil even kijken. Is goed. Ik sluit hem af. Jongens, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet niet te abonneren, te liken. Laat een reactie achter. En ik zie jullie de volgende keer.